Op het Sjoekelon in Frensje keert ze de Maljes naar de eerste vrije formatiepartij van het seizoen. In tegenstelling tot de laatste 2 seizoenen binnen de eerste partijen nou weer gewoon in maaien. Dat blijft het skip van de keertses. Hier het verhaal corona ik niet meer. En je bent gewoon blij dat je weer een volledig seizoen hebt. Dat is het grootste verschil. Het is veel meer het familiegevoel wat je eigenlijk wel met de kaatsen hebt, dat is weer helemaal terug. Alsof het eigenlijk nooit weg is geweest, zeg maar. Hast dat mist? Nou ja, natuurlijk heb je dat gemist. Ik bedoel, de mensen om je heen en als jij als kaatser daar al rekening mee moet houden om met een boog eromheen te lopen. En nu kun je wat makkelijker met iemand een gesprekje aangaan dat je ook zeker weet dat hun dat ook wil. We zijn weer op die los. Dan worden de training de voorbereiding wel heel lang. En wie wordt onzeker wanneer je beginnen kon. Dus dan weet het van juni, denk ik, ergens in juni. Dus het is volle prettiger. Je weet nou bijna het werkje wanneer je losmaait. Dus dat is het grootste verschil. Je hebt een heel oortype seizoen. Je bent er nou klaar voor, zowel fysiek als mentaal. Wil je oorseizoen ziet je eigenlijk de hele tijd te wachten. Nou ja, dat is gewoon heel vervelend. Dus wat dat betreft is dit wel weer heel noffelijk dat je sabatiert gewoon een keertje binnen. Gewoon in je normale ritme binnen. Dit jaar dat hoeft er net op. 6 kilometer verderop in Tjom kunnen de vrouwenskeertjes ook wel los. Daar binnen ze echt blied dat het weer een gewoon seizoen lijkt te worden. Al vol. Dat we even weer wennen, even omschakelen. Maart, wie wat slecht waren, april wie slecht waren. Dus we zijn best wel let begonnen boeten, vond ik zelf. Dus dat we even schakelen. Van je gevoel wordt dit een heel lang seizoen, denk ik. Want het wende ik wel om 2 keer een half seizoen te hebben, vond ik. Ja, Ja, bijvoorbeeld? Nou, ergens wel, ja. Wat kwaad erop komen en wat meer wedstrijden, dat wiebel wel lekker. Zwagen binnen de Liekwelsek bij de vrouwen. Er binnen te min goede keertsters. Je hoort door de treien vooral in mei die het eens opgehouden wienen. We kunnen krijgen een eerste klas en een hoofdklassemaatje en dat is eigenlijk heel zonde en jammer. En het is mooi dat het nou nog kan, maar ja, de vooruitzichten zijn natuurlijk net heel rooskleurig eigenlijk. Dat maakt het keertje wat minder leuk. In de haatklasse binnen de 2 toppartouren die het 4 boppen de rest uitstekken. Die van Nienke Sibrandi, Manon Skeepstra en Marit Seinstra. En die van Ilse Tuninga, Louise Krol en Jeannette Winia. Krol is de opvolger van de stopte Margriet Bakker. Ik train al een periode met Ilse en Jeannette en ik kijk al jaren met Jeannette keerst. Dus op zich hartstikke prima, hartstikke leuk. Wat is die verwachting voor dit seizoen? Is die top 2 er nog of komen er misschien wel meer partoeren bij? De partuur van Annette Haas die kreeg ik wel lekker te keertsen. Dus ik hoop dat er eigenlijk wat meer bij komt. Dat je eigenlijk voor nu. Maar nou het seizoen is correct begonnen, dus het is eerst zien hoe het rint. En dan om per wedstrijd stel de vraag dan nog maar een keer. Is dat nou een beetje in schat, Ilse? Nee, ik denk wel dat er een top 2 is. Ja, dat denk ik nog steeds. Ja. Ik joert voor me die toppartouren weer de finale. Daarbij de overwinning gaat naar dat van Sibrandi, Skeepstra en Seinstra. Rom naar Frensje. Bij de mooie is er geen top 2, maar binnen de treienpartouren die het vorig seizoen de meeste overwinnings verdeelden. Wat verwacht je ze van dit seizoen? Ik heb wel een beetje de verwachting hetzelfde als vorig jaar. Ja. Dat was ik. Ja, ik denk het ook. Er komen elke keer ook wel wat talenten komen terugzetten. Die hebben vaak een periode nodig om zich echt ertussen te voegen. En dat zijn echt goed binnen, dus ik wel oppikt er een per oren gooien. Maar dit hier denk ik verwacht ik net een heel soort oortjesvader hier inderdaad. Het partuur van Enno King, maar die doet ik leuk mooi. Maar we moeten eigenlijk zien dat we dit hier verzorgen dat er net een top 3 is, maar een top 12 of een top 1. Ik vind dat wij vorig jaar op zich hebben wij een prima jaar gehad. Ik vind alleen wel dat wij te weinig met z'n drieën gewonnen hebben. En dat hopen wij dit jaar te veranderen. Het begin is wat dat onbelangrijk goed voor Drent en zijn Maarten Bergsma en Hendrik Kootstra. Ze winnen in de finale van Tjesse Steenstra, Reense Pieter Riemstra en Hans Wassenaar.